Zat het nou liek het, maar het is best moeilijk zieken, digitaal, technisch. Zat ze om en nabij 300 foto's gaan van douchende jongens. Maar je kent natuurlijk dus dat het meer wordt, want je bent in onderzoek. Ja, we zijn in onderzoek en het kan natuurlijk altijd wezen dat er al eerder materiaal hand heeft, wat op een of andere manier fut maken is. Ja, dat kan je natuurlijk nooit uitsluiten, dus we hebben het dan maar wat wij nou hebben. Om wat voor periode praten we eigenlijk? Hoe lang is dit gebeurd? Volgens de vertochten, en daar geef ik deels van uit, zei er zelf dat het over een periode van 6 jaar het geval is. Dat wil natuurlijk niet zeggen dat er constant ont foto's maken geweest is, maar in die periode gebeurde dat. Wij zouden dat nog proberen om te tonen middels digitaal technisch bewijs. Kun je uitlezen waarom dat zo dreig is, dat het digitaal bewijs eruit haal je? Nou ja, als je op die computer iets verwijderst en ik uit de prullenbak helst, dan komt dat uiteindelijk in dat wel weer om te helden op de hudde skief. Maar dat is een heel moeilijk toegankelijk terrein. Dat moet soms bijna handmatig gebeuren. Dus dat is niet dat er even makkelijk, zoals in CSI verkomt, even een programmaatje wordt hinnegeert en dan viest alles weer om. Het laat ik gewoon een manier hoe het verwijderen is. Dus dat is dan heel intensief werk. Het is een man alleen nog handel. Ja, zodat wij nou Sjen kennen en Maaimak hebben en dan hebben we het over het maatje van de foto's, dan heeft hij alleen nog handelen. Maar die foto's ging ik vaak in netwerk. Kun je daar al iets meer van zeggen? Nou, dat onderzoeken we nog in hoeverre dat hij gebruik maakt van een netwerk. Daar zijn we aanwijzingen voor, maar dat moeten wij eerst meer duidelijk krijgen van wat zijn oordeel daarin geweest is.